niet rechtdoor. Daar, we gaan linksaf. Linksaf. Hoi, linksaf. Jongens, kom eens even allemaal bij elkaar. Nou, hou even op. Met zoveel zijn we, want ik geloof dat er een paar missen. Nou, blijf staan. Zo kan ik niet tellen. Wie missen we? Ik geloof dat we er 2... Wie? Serge en Ellen. Serge en Ellen. Meneer? Meneer? Sorry hoor. Jongens, waarom komen jullie nou niet? Wat is er toch? Daar ligt wat. Hoezo, daar ligt wat? Wat ligt daar dan? Is het een mens? Ja. Het is een kind. We moeten meteen de politie waarschuwen. Kom, maar denk erom niks tegen de anderen zeggen. Kom. Ja, hier is het. Blijft u eens hier om de sporen niet uit te wissen. Is Monica Overbeek? Kent u dat dan? Ja. We hebben een kleine fabriek in het dorp. Het is de dochter. Ik weet precies wie het is. Die ligt er al dagen. Ik begrijp het niet. Ze is helemaal nooit eens vermist opgegeven. Mevrouw Overbeek? Ja? Wat is er? Moet u mij iets zeggen? Ja, het betreft Monica. Hebben ze er losgelaten? Losgelaten? Wat bedoelt u? Waar komt u dan voor? We hebben uw dochter gevonden in het bos. Waar is ze dan? Heeft u haar meegenomen? Meegenomen? Mevrouw Overbeek, Monica is dood. Dat kan niet. Mijn man is onderweg met het losgeld. Opa, u bent me toch niet vergeten, hè? Vergeten? Hoezo? Ik zit namelijk op een telefoontje te wachten. Mijn naam is Overbeek. Dan wordt hij voor me gebeld en dan moet ik onmiddellijk geroepen worden. Nou, dat heeft u toch al lang gezegd? Ja, dat weet ik wel, maar ik dacht dat u het vergeten was. En daarom zeg ik het nog maar een keer. Het is voor mij namelijk erg belangrijk. Over de boot in de haven.
kapitein van de recherche. Ernstige delicten. Zo. Ik heb niks met de recherche te maken. Waarom belt u mij? Meneer Overbeek, ik verzoek u heel goed naar mij te luisteren. Ik weiger met de politie te praten. Hoe weet u dat ik hier ben? Van uw vrouw. We hadden afgesproken dat we niks tegen de politie zouden zeggen. Ze brengt ons kind in levensgevaar. Meneer Overbeek, Monica leeft niet meer. Ze hebben haar gevonden, ze is dood. Wat zegt u? Meneer Overbeek, het is erg belangrijk dat u nu probeert kalm te blijven. Heeft de ontvoerder zich gemeld? Nee. Meneer Overbeek, we hebben niet meer te maken met een ontvoerder, maar met een moordenaar die zich bij u gaat melden. Ik verzoek u, als u daar tenminste toe in staat bent, hem zo lang mogelijk vast te houden. Wij zijn op weg naar u toe. Is dat niet een beetje te veel gevraagd? Mogelijk. Uw pakje. U vergeet uw pakje. Het is het station van Heijendaal. Laat alle omringende politieposten waarschuwen, mobielefoonwagens klaarhouden en op instructies wachten. U bent mijn collega Zet Gravendrecht? Ja. Is er nog iets gebeurd? Nee, tot nu toe nog niet. Hij zit er nog. Liever geen uniformen binnen. Twee koffie graag. Daar zit hij. Dank je. Gaat u naar de toiletten? Meneer Overbeek. Recherche. Wat is er gebeurd? U zei dat Monica... Meneer Overbeek, welke instructies heeft u ontvangen? Ik moest hier wachten. Tot ik aan de telefoon werd geroepen. Hebben ze gezegd hoe laat dat zou zijn? Meneer Overbeek, wilt u alstublieft weer op uw plaats gaan zitten? Mag ik niet naar huis? Het kan toch zijn dat er nog iemand komt opdagen.
je wat ik geloof? Dat de moordenaar intussen weet dat het lijk gevonden is. Kan. Meneer Overbeek, ik kom net uit Gravendrecht. Wat hoor ik? Ze hebben Monica gevonden? Politie, wie bent u? Van der Woude. Mijn vader is in dienst bij de familie Overbeek. Hij heeft me opgebeld. Hij zei dat Monica in het bos gevonden was. Dus ben ik gelijk gekomen. Ze hebben het er nou allemaal al over, dus het heeft geen zin om hier nog langer te wachten. Dit is mijn vader. Mevrouw Minema, komt u maar. En dit is mevrouw Minema, de huishoudster. Waar is Dinges? Alf. Ja, er is ook nog een zoon. Waar zit die jongen? Dus na school is ze niet meer thuisgekomen. Wanneer was dat? Dinsdag. Mijn vrouw belde mij op de zaak. Ik was nog op de fabriek. Ze zei... Monica is nog niet thuisgekomen. Ik heb iedereen gebeld, maar niemand weet waar ze is. Thuis wilde ik meteen de politie bellen. En toen kwam dat telefoontje. Ik hoorde meteen dat hij zijn stem verdraaide. Ik kon nauwelijks verstaan wat hij zei. Hij zei... Monica maakt het goed. Maakt u zich maar niet bezorgd. Hé, Alf. Ga ik naar boven, joh. Hij moet nou toch niet alleen zijn? Het is hier toch ook niks voor met al die jankende mensen. Hé, Alf. Naar boven. Hij zei, geen politie. Als u de politie erbij haalt, dan sta ik nergens voor in. En wat kon ik doen? Hij vroeg 100.000. Dat is niet eens zoveel. Niet zo heel veel vergeleken bij wat ze tegenwoordig vragen. Herkende u die stem? Ik heb echt geen idee wie het was. Wat voor spraakgebruik had hij? Primitief of geschoold? Beschaafde stem of eerder plat? Had hij een accent? Speciale zinswendingen, iets wat u opviel? Nee. Hebt u een foto van uw dochter? Ik ga even naar de jongen toe. Hoeveel geld moet hij dan eigenlijk hebben? Ja. Weet ik niet. Nee, maar wacht eens, daar op het station. Daar had hij een pakje bij zich. Verrek zich, zou hij daar het geld in hebben gehad? Weet ik niet. Jezus, begin jij nou ook al? Het gejank van iedereen. Je is al een kind, jongen. Een kind.
Wat lang? Meneer Pastoor, de familie is binnen. Een kind. Een ergere misdaad kun je niet hebben. Bent u de baas hier? Dat ben ik, ja. Meiling. Meneer Meiling, ik ben Bart Kaptein van de recherche. Dit is Peters, mijn assistent. Ik heb de leiding van het onderzoek. Hebt u een ruimte hier voor ons? Ergens apart? U kunt de achterzaal krijgen. Willy, doe jij de feestzaal even open. Zijn jullie klaar daar? We zijn doorgegaan tot het te donker werd. Nog iets gevonden? Nee, niks. Morgen gaan we weer verder. Willen we hier iets gebruiken? Iets eten of iets drinken? Straks, ja, graag. Wanneer je dat we die rotzak vinden? We zullen jullie een foto laten zien van het meisje. Toen ze nog leefde. Wat moeten ze hebben? Punaise. Waarvoor in godsnaam? Zo, breng daar nou maar een kan koffie. Hey Koert. Willem. Hoe is het nou? Jij bent bij die Overbeek geweest, hè? Nou en, wat wil je weten? Nou, ik bedoel die lui. Die zullen er wel kapot van zijn. Klopt, ja.
Tonnetje graag. Stieneke, hè? Wat wil je het eerst? Tonic. Tineke. Ik hoor dat jij Overbeek op het station hebt ontmoet. Wat moest hij dan nou? Hij had een pakje bij zich. Pakje? Wat voor pakje was dat dan? Had hij het geld soms al bij zich? Ik denk het. En hoeveel? Is dat al bekend? Geen idee. Wat mag dat kosten? Een mensenleven? We hebben een paar aanwijzingen die erop duiden dat we de moordenaar in deze omgeving moeten zoeken. Geen buitenstaander, maar iemand die de omstandigheden hier verrekte goed kent. De moord was zeker niet gepland. Maar ik denk eerder een soort samenloop van omstandigheden waardoor de moordenaar in een dwangpositie kwam omdat het meisje hem herkende. Mijn vader die belde me op. Ik was toevallig thuis. Toen zegt hij, Monica is dood. Dus wat doe je? Ik ga er gelijk heen. Hoe is het met je? Het gaat wel als een lopend vuurtje, hè? Ze hebben het nergens anders over. Ze hebben het ook allemaal gekend hier. De ene dag zie je dat kind hier op de fiets hier rondpezen. De volgende dag is het voetzie. En ik heb zelf in het huis gewoond. Ik weet het wel met moeite geduld, hoor. Fijn, dat weet je wel. Maar als ik er nou aan denk, hè, nou dat ze dood is, wat voor indruk maakt ze nou eigenlijk? Dan zou ik zeggen, vrolijk. Hartstikke vrolijk kind. Ik vind het wel goed kloot, hoor, als dat beetje vrolijkheid hier nou ook nog om zeep gaan helpen. Onze taak zal eruit bestaan om iedereen die de familie Overbeek kende na te trekken. Privé, financiële omstandigheden, mensen die schulden hebben. En vooral diegenen die koet aan geld moeten zien te komen. Meneer Meiling? Ja? Heeft u soms een kaart van de omgeving, liefst gedetailleerd? Een kaart voor wandelaars of zo? Sweet. Ja, bedankt. Kosten nog moeite worden gespaard. Ja. Ja, hier. Ja, kijk, hier loopt hij weg. Ach, Ober. Kan ik de baas even spreken? Ik ben de zoon. Misschien kan ik u helpen. Kunnen wij deze ruimte de komende dagen blijven gebruiken voor onze mensen? Ja, natuurlijk. Dan richten we ons hier een beetje in met een telefoon, een schrijfmachine en zo. Daar heeft u geen bezwaar tegen? Nee, zeker niet. Kan de deur op slot? Ja, dat kan. De sleutel zit in het slot. Mooi. En kunnen wij hier blijven logeren? U wilt hier overnachten? Mhm. Dat kan wel. Van Boelaert. Ik ben de burgemeester. Kapitein. Ik kom net terug uit de stad en ik hoor wat er hier gebeurd is. Ik ben nogal van streek. Ik heb het meisje persoonlijk gekend. Maar als er iets is wat ik doen kan, u zegt het maar. Ik sta tot uw beschikking. Dank u. Ach, haar foto. Die blijft hier hangen.
Dus u gaat zich hier echt installeren? Als ik het goed begrijp, en ik vind het uitstekend, dan neemt u de leiding over het team dat hier het onderzoek gaat beginnen. Inderdaad, ja. Dames en heren, wij hebben het vermoeden dat degene die dit misdrijf heeft gepleegd in deze omgeving thuis hoort. Ik zou u allen willen vragen ons te helpen dit misdrijf op te helderen. Alles wat u is opgevallen, wat u merkwaardig voorkomt, kan voor ons van zeer groot belang zijn. Wij zullen iedere inwoner ondervragen. Dat kan voor velen van u vervelend zijn, of misschien pijnlijk. U zult het misschien onterecht vinden of krenkend. Maar ik vraag daar begrip voor. Iedereen zal u helpen. De meesten hier hebben het kind persoonlijk gekend. Wie is daar? Oh, ben jij het? Als ik hier weer mag blijven slapen. Jij dacht zeker. Wat kan het die man nou schelen? Nee, meneer, dat begrijp ik best. Zo, begrijp jij dat? Dan begrijp je meer dan ik. Ik begrijp er geen s'nachts meer van. Hier is uw sleutel. Het is maar een eenvoudige kamer, hoor. Als er maar een bed staat. Bart, kom eens even. Wie zou dat hebben uitgeveegd? Iemand die dat woord daar niet verdragen kan. Er is er maar één die dat woord niet kan verdragen. Zou de moordenaar dan vanavond hier geweest zijn? Meneer Meiling? Ja? Ja? Ah, kunt u even komen. Weet u ook wie dat heeft uitgeveegd? Wat? Er stond iets geschreven op dat bord, het woord schande. Wie heeft dat uitgeveegd? Ik zou het niet weten. Is dat belangrijk? Meneer Merling, wie zijn hier vanavond allemaal precies geweest? God, dat waren er zoveel. Maar schrijft u dan op wie u zich herinnert. U heeft het toch geserveerd? Ja, maar ik niet alleen. Mijn zoon en mijn dochter ook. Roept u ze dan. We willen precies weten wie er hier vanavond geweest is. Elke naam is van belang. Zijn ze al naar bed? Wat willen ze? Weten wie hier geweest zijn vanavond? Ik weet ook niet waarom. Ik heb gezegd dat ik er niks voor voel een lijst op te maken met namen. Ik schrijf wel. Maar zoiets kunnen we niet doen.
Oh nee? We moeten de namen hebben van mensen die schulden hebben. Ja, misschien dat de burgemeester dat weet. Ja, probeer jij dan? We hebben tot nu toe alleen maar meldingen gehad van mensen die denken dat ze iets weten. Hier is het. Ja. Ben ik lang niet in het bos geweest. En vergeten hoe mooi het was? Natuur is prachtig. Natuur van de mens is niet zo mooi. Hier hebben wij vroeger naar de herten gekeken. Paddenstoelen gezocht. Wat doe jij hier? Nou, gewoon. Ik wou kijken waar ze het gevonden hadden. En ik probeer me voor te stellen hoe ze hier naartoe is gebracht. Auto kan hier moeilijk komen. Dus hoe dan? Gedragen? Wie weet. Ik heb gehoord dat u noteert wie er gisteren allemaal in het café waren. Maakt u daar een lijst van of zo? Ja. Waarom? Het kan zijn dat de dader gisteravond in het café is geweest. Hoe komt u daar zo op? Vermoeden? Vermoeden waar ook een zekere reden voor is. En die is? Of mag ik dat niet weten? Weet jij wie dat woord schande van het bord in de achterzaal heeft geveegd? Ik had in de achterzaal van het café op dat schoolbord de foto van het meisje geprikt. En daarnaast het woord schande geschreven. Later was dat uitgeveegd. Hoe heeft u dat opgeschreven? Nou, u heeft gelijk. Een schande is het. Een verdomde rotschande. Ah, en dan dacht u dat de moordenaar het misschien uitgeveegd zou kunnen hebben. Wat hij niet kan, wat hij nooit kan, want steeds verschijnt het woord opnieuw. God, wat zal die flippen, zeg. Hier is een eerste lijst van mensen die zakelijk nogal moeilijk zitten. Ja, er zijn mensen die, als we hun voorgeschiedenis bekijken, er ook nog bij komen. De medewerking van de bevolking is enorm. Wat is dit? Normaal gaat hij als de arbeiders aan het werk moeten. Maar nu laten ze hem elke middag een paar minuten loeien. Net zo lang tot de moordenaar gepakt is. De sirene van de fabriek. Wat betekent dat? Dat is omdat de moordenaar hem moet horen. Dat heb ik geregeld. Gaat dat voortaan elke dag zo? Ja, dat willen ze nou elke dag op een bepaald uur doen. Waar is dat nou goed voor? Ik weet het niet. Wat is daarvan de bedoeling? Voor de moordenaar, dat hij het hoort. Zeg, ja. Ik hoor net dat jij opdracht hebt gegeven om die sirene iedere dag op een bepaald uur te laten loeien, hè? Dat klopt, ja. U schrijft het op het bord, ik schrijf het in de lucht. Het woord schande. Is dat niet goed? Ja. En trouwens, ik heb de pastoor gesproken en
Vanavond is er in de kerk een bidstonde. U ziet het, de moordenaar wordt niet met rust gelaten. God schiep de mens naar zijn beeld. Naar zijn beeld schiep hij hem. Maar de mens heeft zich van God afgewend. Gaat zijn eigen weg. Hij heeft de hand van God losgelaten. In trots. In hoogmoed. In zelfoverschatting. De weg die hij gaat, die hij zichzelf zoekt, die brengt hem op een dwaalspoor. Hij verliest de grond onder zijn voeten. Maar kinderen wandelen nog aan de hand van God. En waar de mens zelf, de volwassen mens, niet langer het evenbeeld is... Ga jij niet naar binnen? Nee, ik sta hier beter. Nog altijd wel. Ik heb gezien wie er is en nou vraag ik me af wie er niet is. In zijn onschuld. Of denkt u dat de moordenaar zal presteren om naar de kerk te komen en het allemaal aan te horen? Wat denkt u? Zegt u nou eens eerlijk. Ik hou alles voor mogelijk. Je hebt zelfs kans dat de moordenaar met zijn neus op het altaar zit. Toch geloof ik dat hij niet gekomen is. Is het zo dat een daad niet meer als een daad gezien wordt? Kan men zichzelf zo losmaken van zijn eigen verantwoordelijkheid? Dan vrees ik het ergste voor de mensheid. Dan waan ik ons verloren. En dit? Er zijn mensen waarvan bekend is dat ze schulden hebben. Bij sommigen is de deurwaarder kind in huis. We zijn nu aan het bekijken wat voor karakter die mensen hebben. En wat voor voorgeschiedenis. Daar zijn we nog niet mee klaar. Oh, dat zijn de gesprekken. Daar heeft de burgemeester fantastisch bij geholpen. Kijken. Schieten die lui nou al een beetje op daar binnen? Of zitten ze alleen maar te eten en te drinken? Ik weet ook niet of die daar binnen opschieten. Ik heb gehoord dat ze iedereen stuk voor stuk onder de loep willen nemen. Ik bedoel, je kunt toch wel een beetje onderscheid maken tussen de een en de ander? Gaan ze u ook aan de tand voelen? Willen ze van u ook alles weten? Ja, zeker. En waar sta ik op? Ik hoor dat ze geïnteresseerd zijn in schulden. Ze willen weten wie er allemaal schulden heeft. Oh, ik heb aardig wat schulden. Ik heb net mijn hele zaak verbouwd. Is Tineke er niet? In die keuken. Die is bezig. Ik heb jullie niet in de kerk gezien. Ik ben geen kerkganger. Nooit geweest. Jij wel soms? Ik vraag me af of dat geen jammerlijke vergissing is geweest. Een goede pastoor, ik zeg een goede, is nooit weg. Zegt u tegen Tineke dat ik op haar wacht? Je kunt naar de hel lopen. Dit zijn de mensen die schulden hebben. En die qua karakter in aanmerking komen. En die gisteravond in het café waren. De cafébaas staat er ook bij, hè?
Ja, hij heeft de zaak hier laten verbouwen. En dat is allemaal wat duurder geworden dan hij had gedacht, zei hij. 4 ton. Dat is niet misselijk. Er zijn er nog veel meer. Hier, deze. En die. Sommigen zitten echt tot hun nek in de schulden. Ik wou jou even spreken. Maar ik heb geen schulden, hoor. Het zou kunnen zijn dat je mij iets schuldig bent. Wat sta je daar nou te staan? Schiet op. Kom maar even mee naar mijn kamer. Ik heb de indruk dat jij weet wie de moordenaar is. Nee, dat weet ik niet. Maar je hebt wel een vermoeden. Geen antwoord. Ik heb nog een indruk. Namelijk dat jij er enorm bij betrokken bent. Ja, dat klopt. Ik weet niet, maar ik mocht het kind. Ik was echt verrekt door het kind gesteld. Ik heb eigenlijk nog pas in de gaten wat ze voor me betekende. Jij zei dat we de moordenaar geen rust moeten gunnen. Precies. Wil je me niet zeggen wat je weet of vermoedt? Jawel, maar ik wil ook geen fouten maken. Als je mij niet zegt wat je weet, dan maak je er al een. Dat weet ik ze net nog niet. Neemt het me niet kwalijk. Wat moet ik je kwalijk nemen? Mijn adem stokt ook iedere keer als ik die foto zie. Heb je haar gekend? Ja. Oh, wacht nog even. Jij kent Koert van der Woude, hè? Jawel. Maar niet zo goed. Mijn zus kent hem beter. Die, nou ja, hij is een vriend van haar. Ja, waar blijf je nou? Ze willen afrekenen, maar er is geen hond. Kom. Neemt u me niet kwalijk. Moet je nou niks eten? Je eet nou al 2 dagen niks. Weet ik, maar ik heb geen honger. Meneer Overbeek wil je spreken. Kom binnen. Wil je wat drinken? Nee. En toe, drink nou wat. Ik hoorde van je vader dat je contact hebt gehad met de politie. Is er nog nieuws? Nee. Tot nu toe niet. Nee. We zitten wel op nieuws te wachten, maar tegelijkertijd vraag je je af wat het uitmaakt. Maakt toch geen verschil of we weten wie de moordenaar is? Of wel soms? Nou, nee. Zo moet u het niet zien.
Ons kind krijgen we er toch niet meer terug. Maar misschien kunnen we weer slapen als we weten dat de moordenaar gestraft zal worden. Wou je zeggen dat jij niet slapen kan? Nee, niet zo goed, nee. Toch zeg ik je, hij weet iets, hij vermoedt iets. Hij koestert een bepaalde verdenking. Meer dan een verdenking. Als je het mij vraagt. En waarom zegt hij dan niks? Dat weet ik niet. Geen idee. En laat iedere dag die fabriekssirene loeien, dat was zijn idee en dat doen ze allemaal. Het gebedsuur in de kerk, dat is zijn idee. Pastoor gaat daar onmiddellijk op in. En dan blijft hij zelf voor de kerk staan wachten. Dacht u dat de moordenaar het zou presteren om naar de kerk te komen? Wat denkt u? Alsof hij op ons stond te wachten. Maar hij kwam niet. Ach, Willy. Ga even zitten. Jij zei gisteren dat je Koert van der Woude kende. Ja, maar... Niet zo goed. Je zuster kent hem beter. Ze zijn bevrienden. Hoe goed precies? Nogal goed. Ik heb je zuster helemaal niet meer gezien. Waar is ze? Ze is nog niet beneden. Ze is nog op haar kamer. Ach, meneer Meiling, wilt u uw dochter even roepen? Waarom? Wat moet ze dan? Ik wou er even spreken. Ja, mijn dochter slaapt nog. Het is laat geworden gisteravond. Maakt u haar dan wakker? Monica reed elke dag op de fiets naar school. Ze moest dan een stukje door het bos bij haar huis. De ontvoerder, de moordenaar, wist dat. Die hoefde zich alleen maar te verbergen en te wachten tot ze kwam. Wat is er, Willy? Voel je je niet goed? Nee. Kunnen ze dat ding nou niet gewoon afzetten? Gaat dat nou elke dag zo? Dat noem ik nou overlast. Kom, werk jij een beetje door, hè? Ik hoef er niet alles alleen te doen. En wat bent u van plan? Mij te horen of de kinderen? Dat was ik van plan, ja. Maar niet nu. Waar laat je ze nou gaan? Je zag toch hoe ze schrokken toen die sirene begon te loeien? Ik heb meer bewijzen nodig dan een paar bleke smoelen. En? Nieuws? We zitten erop te wachten. Tegelijkertijd zijn we er bang voor. Begrijpt u dat? Ja, dat begrijp ik heel goed, ja.
Is uw zoon thuis? Die is op zijn kamer. Ja. Zo. Ja, graag. Meiling. Een paar weken geleden kom ik Meiling tegen. Jammerend. Hoe kom ik aan geld, zegt hij. Weet jij niet een manier om aan geld te komen? Ik zeg, moet u nodig aan mij vragen. Zegt hij, en dan moet je zien hoe ze vandaag de dag aan geld weten te komen met miljoenen tegelijk. Terwijl ik maar 1 ton 100.000 gulden nodig heb. Heb jij geen tip voor me, een manier om eraan te komen? Ik zeg, nee, ik niet. En toen zeg ik, wie zijn dat dan die zo makkelijk aan geld weten te komen? Toen zegt hij weer, nou, je hebt tegenwoordig toch al die ontvoeringen. Schering en inslag. Daar kijkt niemand meer van op. En dat zei hij zomaar tegen jou? Ja. Hij noemde het bedrag 100.000. En hij had het over ontvoering. Ja. En dat kon je natuurlijk niet eerder vertellen. Wat zou hij gezegd hebben? Nou en, kom maar met bewijzen. Ik heb het wel tegen Willy gezegd. En tegen Tineke. En ik denk dat hij er op een goed moment niet meer tegenop kan. Die foto die er op het bord geprikt zit. Het woord dat eronder geschreven staat. Dat houdt hij niet uit. De verachting die je met zo'n daad op je hals haalt. Wat een schande is het hoor. Godsamme. Waar is Willy? Weet ik niet. Ik wil dat jullie allebei thuis blijven. Is dat goed begrepen? Ga die jongen zoeken. Meneer Meiling? Ja? Wij willen graag even met u praten. Ja, waarom niet? We hebben een plek nodig waar we even met u alleen kunnen zijn. Is de keuken goed genoeg? Mhm. Ach, gaan jullie even weg. Zo. En wat wilt u nu van me? Meneer Meiling, we hebben een getuigenverklaring. Weet ik. Van der Woude met zijn witte leren jekje zeker, hè? Dacht ik wel dat hij daarmee zou komen. Die heb ik ooit eens gezegd dat ik financieel klem zat. Dat ik met 1 ton uit de brand zou zijn. En toen heb ik ook, een grapje natuurlijk, wel eens het woord ontvoering laten vallen. Moet je me dat nog onder mijn neus wrijven? Maar er is iemand ontvoerd. En er is 1 ton losgeld gevraagd. En daarom word ik nou flink aan de tand gevoeld, hè? Willy heeft zich opgehangen. Wacht! Is het waar? Je wil eens erop hangen? Ja. Waar? Waar? In het bos. Vlak bij de plek waar Monica is gevonden.
reageerde. Ik kon de schande niet verdragen. Is het waar? Heeft jullie zich opgehangen? Ja. Heeft hij... Hebben ze nog iets bij hem gevonden? Nee. Geen briefje? Geen bekentenis? Bekentenis? Nou ja. Onder dergelijke omstandigheden zou je toch een verklaring verwachten. Hij was het. Hij heeft het gedaan. Hij trok het zich erg aan dat ik me zorgen maakte. Alle manieren die ik verzon om aan geld te komen. Ik heb ook wel eens een bedrag genoemd. 100.000 gulden, dan zouden we gered zijn. Ik heb ook eens een keer tegen hem gezegd dat er mensen zijn die iemand ontvoeren om aan geld te komen. Ja, nou, toen heeft hij natuurlijk gedacht... Wilt u dat wij dat in het procesverbaal opnemen? Ja. Ja, waarom niet? Tineke. Mijn broer kon het niet verdragen. Ik kan het ook niet meer aan. Ik weet dat mijn vader het gedaan heeft. Hij heeft het ons zelf bekend. Dat kan je wel laten staan.